De brexit kwam voor de meeste mensen als een grote verrassing. In Brussel is de klap het ongaan. Ik ben juist vrij betiert naar bed gegaan en toen heb ik nog even het laatste nieuws zien. En eigenlijk alle lachten stonden op green. Nou. De peilingen waren goed, de beurzen waren goed, iedereen had er wel vertrouwen in. En eigenlijk midden in de nacht rond de strijd of zij dat helemaal kantelen. Dus er zijn heel veel mensen binnen van een morgen wekker worden. Maar toch het bericht dat de mensen voor een leave stemt hebben, voor een brexit stemt hebben. Experts stellen dat het bedrijfsleven er hoe dan ook last van krijgt. Dat zal het zeker hebben, maar net in de mate waarin iedereen dat verwacht het nou. Dat zal wel wat afvallen. Want? Een koers heeft altijd invloed, of het nou omheen of omleeg draait. Maar als een product goed genoeg is en de kwaliteit heeg staat, dan gaat men daar net zo vier van afwijken. Vooral de landbouwsector zal de gevolgen ervan vernemen. Er is gewoon heel veel onwis van, op wat voor manier kun je nog handel met Groot-Brittannië. En onwis en onzekerheid leidt altijd tot een negatieve teneur in de merken. Dus er is er gewoon een negatieve impact. Hoe groot dat is, dat weet je net. We weten allemaal van, nou jongens, waarom is een EU ontstaan, waarom hebben we afspraken? Ik denk in eerste om een stuk veiligheid, oorlog, maar ook om gemakkelijker handelsverkeer te doen. En wij merken ook, we hebben dat vroeger met ons eigen bedrijf ook gemerkt, dat als je gewoon minder met de valuta, minder met formulieren, je hebt gewoon sneller contact ook met de bedrijven dan. Het gaat gemakkelijker. Nou, als dat wegvalt, werp je een drempel op. Ja, en als die drempel dan 1 euro kost of hij kost 100 euro meer, vind ik lastig om te beoordelen. Maar elk nadeal had ik weer een vaardeal. Het Britse poen is instwat. En dus is op vakantie naar Engeland een stuk goedkoper worden.